en Clint Eastwood. En wie is de... En kabouters. Oh ja. Kijk of dat even stoos is. Goedemiddag. Goedemiddag. Bas van der Zwaan. Peter. Kwam maar onderweg. Onderweg. Ja, mooi. Kent u het? Nee. Nee? Nee. Oh, wat fijn. Dan kan ik het uitleggen. Oh. Kijkt u wel eens naar L1, de Limburgse zender? Ja. Nou, dan is de kans groot dat u er toch wel eens bent tegengekomen. Wij rijden namelijk altijd, 2 dagen in de week, door de provincie op zoek naar mooie verhalen. En wij stappen uit, getriggerd door iets anders, een paar deuren verder. En we stappen uit en we zien ineens de auto staan. Ik zie Clint Eastwood. Ik zie Indianen. Ik zie nou ook allemaal hoeden op de kapstok. Bent u met alle respect, hè, bent u een part-time cowboy? Nee. Ik heb heel veel met de Native American. Kijk, iemand die ook uitspreekt zoals ze zelf willen dat het uitgesproken wordt, hè? Ja. Want zij waren eerst, hè? Ja. Mijn leven lang inspireer me de Noord-Amerikaanse Indianen. Alle leven lang. Dus ik ben daar helemaal in hun leefwijze. Ik vind dat de mooiste mensen op aarde. Waar is dat begonnen? Want u zegt mijn hele leven, maar Mijn hele wanneer leven, begon dat? dat begon al op de lagere school. Als je cowboy en indiaan speelde, wou ik indiaan zijn. En de rest van de vrienden cowboy. Ja, want dan kon je lekker met die pistolen zwaaien en zo. Nee, maar ik kan heel moeilijk tegen onrecht. Ah, En toen begon het verhaal. Er is meer onrecht aan de indianen gedaan als welke bevolking op aarde. Er zijn meer indianen uitgemoord als de Joden in de Tweede Wereldoorlog. Dus dat ligt voor mij in het onrecht, het afnemen van het cultuur, de talen. het land. Het land uiteraard en het omscholen naar katholiek. Ja, dat ligt mij leven lang zwaar. En nog. En dat gaat nooit weg. Ik ben dus ook daar geweest, in Canada en in Amerika. In de reservaten bijvoorbeeld? In een reservaat, en ja. En het liefst zou ik eigenlijk daar naartoe vertrekken. Maar mijn vrouw wil niet mee. In 1986 ben ik naar Canada gegaan en naar mijn familie. En toen zijn we naar de reservaten gegaan. Hallo! Maar ze willen dus dat... ja, mijn neef die is niet zo voor de Indianen, omdat die de rechten hebben om wel te mogen vissen. Die hebben andere rechten als de blanken. Ik zeg, ja maar luister eens even goed, die waren er eerder als jij. Hè? En daar konden wij ook niet over praten, anders kregen we ruzie. Toen zijn we naar de reservaten gegaan en hij wou mij laten zien dat ze daar meer eigenlijk als zigeuners, als uitschot, alcoholisme, ja, dat is een groot probleem, hè? Groot probleem. Ik zeg, ja, maar waarom is dat? Dus ik ging veel dieper. Hun trots is afgenomen. Ja, die mensen zijn zo enorm gefrustreerd en tegengewerkt. Ja, dat ze het erbij hebben laten zitten en ze zijn wel weer in opmars, maar uiteindelijk horen hun daar thuis en niet de blanken. Ja. Er is een tijdje geleden, hebben we ook nog wel eens over gesproken, die film, hè? Die gebaseerd is op dat verhaal dat ze geprobeerd hebben om ook blanken met Native Americans te laten trouwen, om op die manier ook het land te... Ja, nou recent is dus... Heeft u de film gezien trouwens? Nee, niet gezien. Ik kijk dus wel veel authentieke films. En boeken lees ik veel, dus wel niet Winnie Toe of zo. Allemaal authentiek. Ik weet van alle stammen af. Ik leer zelf ook Navajo taal, ben ik mee bezig. Dat gaat heel ver. Ik was in Canada, in Noord-Amerika in een reservaat en toen hadden we nog geen kinderen.
En ik wou eigenlijk, heb ik een half jaar tot een jaar, zat me er elke dag dwars. Ik moet daar naartoe. Maar mijn vrouw kreeg ik niet mee. Ik zeg, ja, alleen kan ik niet gaan. Nee. Anders was ik gaan immigreren. Ja, want je bent er nu eenmaal een bond aangegaan voor het leven met je vrouw, ja, hè? Ja, ik heb natuurlijk kinderen hier gekregen en niemand eigenlijk wou niemand mee. Ja, dat was te grote stap om te gaan vertrekken. Ja. Maar eigenlijk zelf, ik ben blank, maar ik leef volgens de rode cultuur. Dat is de Native American? Ja. Kunnen we trouwens even daar ja, naartoe zeker, lopen? Zeker. Ja, want het is zo'n mooi decor. Het is, Maar de rode cultuur. ja, nou luister, respect voor de aarde. Recent, dadelijk komt mijn zoon thuis van vakantie. Dus die vraag hoef ik al niemand te stellen. Nee, nou, ik rijd dus ook alleen maar Amerikaanse auto's. Wacht even, dat moeten we wel even goed doen. Dat kan ik niet tegen. Ik heb dus recent ook had ik een tipi gekocht, originele van de Navajo, van 5 meter doorsnede. En ik zou en moest ooit een tipi hebben en daar wou ik in gaan, maar die kreeg ik hier niet kwijt, want 5 meter, daar schrik je van, dat is breder als de garage. Ja. Die is 5 meter. Daar kun je met Nou, gemak daar kun je een met- auto in zetten. Ja, en dan kun je ook met 10 man in slapen en zo. En alleen het probleem was, daar hebben ze mij eigenlijk mee een beetje betoept. Oh, Die was eigenlijk rot van boven. En we hebben hem ook niet in elkaar kunnen krijgen. We hebben foto's gemaakt daar met 3 man, hebben we hem afgebroken. Die vrouw zei toen van, kom nu nog kijken. Nou staat hij nog in het wei. Want over 2 weken bouw breken we hem af. aha. Dus ik met spoed naartoe met 2 vrienden met een hele grote aanhanger wat er zitten. Er zaten palen bij van 17 palen van 8 meter, net zo hoog als het huis. Hè. Dus dan praat jij dus over een tipi. Ik dacht, oh jee, ik kwam erbij. Ik dacht, ik wist niet dat hij zo groot was. Maar we hebben hem nooit omhoog gekregen. Dan moet je, we hebben films bekeken op YouTube. Ja. Boeken bij gehad, Ja. mensen ook nog meer in de Indiaanse leefwijze. En het is nooit gelukt. En toen in één keer stortte hij in elkaar. We waren een hele grote boer, had ik bij je aangebeld. Mogen wij hier eens een week of wat onze tipi opzetten. Had net een nieuwe loods, dus dat vind ik wel leuk. Maar toen gleed hij uit. En toen kreeg mijn zwager 1 paal op zijn kop. Nou, die bloeide als een rund. En mijn andere zwager kreeg hem op een schouder. Een praatje over die balken. En ik Van zag, 8 meter? ja, ik zag 2 balken kruislinks op mij afkomen. Ik dacht, ik moet stokstil blijven staan. Dan gingen ze net, klabbats, op de grond. Ik zeg, nou is het afgelopen, want daar waren we een paar weken mee bezig. We hebben hem, ik heb hem toen opgerold tegen de kant aan. En toen heb ik hem op de koop gezet. En ik heb er verlies op gehad natuurlijk. En toen is hij naar Spanje gegaan. Kwamen ze met Spanje met de vrachtwagen halen. Toen bleek die vrachtwagen tekort. Oh my Is god. hij teruggereden naar Spanje Zonder met tipi. een andere auto weer terug. En met die tipi weer terug. Maar u heeft wel gezegd van hij is Ja, niet in ja, orde. Ja, en, ja. en daar namen die mensen genoegen mee. Ja. En ik zeg, hij was door iemand geïmpregneerd nog voor €250 kostte dat spul. Dan zou die weer helemaal goed zijn en goed genoeg voor dingen. Maar dat was het niet. Nee, rot is rot, toch? Nou, precies. Iets wat rot is kun je wel Hij impregneren. had toen wat schimmel. Ja, precies. Maar daar hadden we te weinig verstand van. Ja. En daar zijn we dus, dat was een beetje een mislukking. Maar ik ben nog steeds op zoek. En ja, het zij zo. En kijk, ik heb hier. Kom maar even binnen. Kan dat? Ja, tuurlijk. Ik heb maar een. Ik heb maar een klein hoekje van mijn vrouw ter beschikking. Oh, en dit is voor de zoon zeker, waar gegamed wordt? Ja, de jongens is voor de game.
Kijk, maar ik heb daar Indiaanse spullen. Ik verzamel dus heel veel turquoise. Originele Indiaanse spullen, wat ik ook rechtstreeks van de Indianen gekocht heb. En ja, dat is mijn passie. En, wat is voor de Native Americans, de Indianen, wat is voor turquoise? Hun, ja, die betekenis van turquoise. Turquoise, als je dus gewoon het is altijd 9,25 sterling zilver. Turquoise is blauw voor de hemel en zwart voor de aarde. En voor hun brengt dat geluk. Dat is hetzelfde als je in andere landen dus ja, een andere steen hebt, koraal, bloedkoraal of zo.